Gisteren toen ik hier ben aangekomen heb ik niet meer gevlogd. Maar ik zit dus in een Airbnb met 4 andere mensen. De bedoeling was 2 andere mensen, maar mijn tante is de moeilijkste echt niet. Ik ben wel blij dat ik als eerste hier ben aangekomen. Want ik heb meteen een kamer kunnen claimen. En ik heb gewoon de meest simpele kamer geclaimd. En ik weet zeker dat als ik als laatste was gekomen, ik in de woonkamer zou moeten slapen. En ik zou staken. Ik zou staken. Want ik zei tegen mijn tante, een van de minimale dingen wat u voor mij moet regelen is een goede een goede logeerplek. Ik wil niet thuis bij u logeren, want ik weet dat het echt druk gaat worden. Gewoon een goede logeerplek waar ik me terug kan trekken. Toen zei ze, is goed, ik ga een Airbnb regelen. En toen heeft ze ook meteen andere mensen erin meegenomen. En een deel is in de woonkamer, de rest in die andere kamer. Ik heb een eigen kamertje. Het is verder niet boeiend of zo, maar ik ga het met jullie delen. Nou, er staat een kastje hier ergens met mijn etui op de vloer. En dit is het bed. Dat is al opgemaakt, maar gelukkig heb ik mijn eigen dekbed meegenomen. Dus ik sliep op het bed met mijn eigen beddengoed. En daar heb ik mijn spullen gelaten, mijn handdoekje. En hier zitten andere spullen van mij. Mijn skincare, mijn mini tasje, mijn camera, benodigdheden. Maar deze moet hier. Deze tas neem ik mee. Want ik heb me zojuist klaargemaakt om alvast mijn tante haar make-up te gaan doen. Het is nu 8:40 en ik had mijn wekker om 8:30 gezet. Dus ik zou om 8:30 wakker worden. Heel lang verhaal, want ik moest echt goed uitrusten. Het was gisteravond zo laat geworden. Het was echt heel naar. Uiteindelijk lag ik rond 2:30, 2:30 in bed. Dacht ik. Zoiets. Maar goed. Ik voel me uitgerust. Ik ben lekker gedoucht. Ik heb mijn skincare gedaan. Ik ga nu mijn tante haar make-up doen. En dan kom ik terug naar deze locatie om mezelf. Oké, ik ben bij mijn tante aangekomen. En ik ga jullie laten zien. Ik vind haar nu al zo knap. Kijk hoe mooi ze is. En schattig. Attends, j'ai le mettre. Oh, you have the same. Yeah. Oh, twinning. We hebben dezelfde camera's. Twinning, we are twinning. Ja, toch? Je chopotje make-up. Oh, chopotje. Attends, bouge pas. Sa, bouge pas. Attends. Oké, ik ga nu beginnen met mijn tante haar make-up. En we hebben al wat corrector gedaan, de wenkbrauwen geshaped. En ze begon al te zeggen dat ik niet te veel concealer moet zetten, maar dat komt helemaal goed. Ah, ça oui, nee, verstaan ik Ik weet niet die meer haal ik pas aan mijn voet dan. Ik vind dat mooi. Mooi hè? Wauw. Maar ik weet niet TikTok niet meer dat nog die veilig. IP, maar alles zit erop, tenminste. Melody heeft mijn tantes haar gedaan. En ik zeg heel expliciet, Melody, jullie moeten haar volgen op Instagram en TikTok. Deze meid, zij is gewoon beroemd. Zij is gewoon beroemd in Frankrijk, toch? Ja. Jullie moeten haar echt volgen. Zij is zo goed met haarinstallaties. Kijk hoe mooi haar eigen haar is. Echt prachtig. Ja. En ze doet dus hair install, toch? Ja, hair wave, doe je ook wave? Sewing. Wave, Yeah, sew-in ja. en wat nog meer? That's it. En styling, bridal styling en styling. zo. En binnenkort gaat ze ook beginnen met make-up. En zij heeft me gemotiveerd. Zij is de zoveelste persoon die me nu heeft gemotiveerd dat ik ook echt moet gaan investeren in mijn hairstyling. Ja. Had ik al gedaan, maar ik merk dat ik daar niet zo consistent in ben. Dus echt jongens, vanochtend positive vibes only. Echt positief. Je vergeet je Sanfi, astatief. Oh, Ze vergeet het statief van de licht. Goed, ik ga me nu, tenminste ik pak nu mijn laatste spullen en dan ga ik terug naar de Airbnb. En dan ga ik me klaarmaken en ik weet nu al dat vandaag geweldig wordt. Ik heb zo'n zin. Ik zei net tegen mijn andere tante dat ik het jammer vind dat dit soort dagen altijd voorbij vliegen. Dus we gonna hurry up. Ik ben al klaar om naar het feest te gaan en ik heb nu niet de gelegenheid
om mijn outfit op een goede manier met jullie te delen. Maar ik ga echt mijn best doen om het op een ander momentje in deze vlog te doen. Toen ik hier aankwam ben ik eventjes gaan liggen met het idee dat ik 10 minuutjes even snel een powernap zou doen. En toen werd het bijna een half uur. Vandaag kies ik voor een bekende geur van mezelf. Dat is deze van Dior. Se tourner vers vous et on va les acclamer avec beaucoup de joie et on va accueillir la mariée. C'est toujours un moment très intense pour toute ma vie tu as été. Sois libre. Encore une fois, je le jure devant Dieu et devant tous nos invités, toute la famille, tous nos amis, tous nos bien-aimés. Oui! Voulez-vous prendre cet homme comme époux en promettant de rester avec lui à travers tous les changements de la vie, d'être pour lui une femme aimante et fidèle jusqu'à ce que la mort vous sépare? Oui, je le veux. Alors on va continuer maintenant, si tu peux répéter, c'est bien ça, après moi. Toujours Sarafina, je m'engage devant Dieu et tous ses témoins à aimer mon mari, à le respecter, à l'aider dans sa vie spirituelle et matérielle, à être à ses côtés en toutes circonstances et à travailler pour le défendre, le chérir et tout faire pour que notre mariage soit toujours heureux. Et tout faire pour que notre mariage soit toujours heureux. Qu'il en soit ainsi. Qu'il en soit ainsi.
C'est Sergio Junior. Le neveu. Oh. On va les bénir. C'est juste un symbole. Mais, pasteur, priez, bénissez ces alliances. On bénit ces alliances pour vous. Ah, des fougues. Asrata, Je vais demander à tout un chacun de se mettre debout car c'est un moment très important. Merci. La Bible nous dit, celui que nous avons béni est réellement béni. Amen. Alors nous croyons qu'en bénissant ces alliances, Alors, Sergio. Répète après moi. Sarafina, Sarafina, avec cette alliance, je t'épouse. je t'épouse. C'est une preuve C'est une preuve de mon amour de mon amour et de ma confiance en toi. et de ma confiance en toi. Je crois Je crois de tout mon cœur de tout mon cœur que notre mariage que notre mariage sera éternel sera éternel dans les noms, dans les noms dans les noms de notre Seigneur Jésus-Christ. de notre Seigneur Jésus-Christ. Vous pouvez mettre l'alliance sur soi. Je crois de tout mon cœur que notre mariage sera éternel dans les noms de notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Alors maintenant, nous les remettons entre tes mains. Et nous te demandons dans le nom de Jésus-Christ, Seigneur, que à partir de cet instant, que vraiment, Seigneur, ta bénédiction, Seigneur, ta protection, comme tu as dit dans ta parole, Seigneur, que tu veilles sur eux, Seigneur, car celui qui veille sur Israël, Seigneur, ne dort ni ne sommeille. Que vraiment, Seigneur, que tu les gardes. Comme ta parole nous dit, Seigneur, dans le psaume 91, que celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge, ma forteresse. Seigneur, merci à cet instant. Est-ce que vraiment, Seigneur, en unissant, Seigneur, en tant que ton serviteur et ta servante, Seigneur, ta parole nous dit, Seigneur, si deux s'accordent sur quelque chose et te demandent quelle que soit la chose, Seigneur, tu réponds. Amen. À cet instant, Seigneur, en un seul cœur, nous nous accordons, Seigneur, et nous te demandons ta bénédiction sur ce couple. Sergio et Sarafina. trouble pour le trouble. Voilà. Donc on va demander les époux de venir et de signer. Et ensuite, vous pouvez rentrer. Ensuite, vous pouvez rentrer. Oui, on n'a rien vu. Et votre bisou. Ah ben oui. Donc, les époux. Donc, Madame Pavot. Messieurs Pavot. Monsieur Pavot. Tenez. Pavot. En plus, ils ont les mêmes noms, c'est vrai. Venez, venez, venez. Témoin, c'est ici. Donc, nous avons aussi Monsieur Pavot, n'est-ce pas? Et Madame Pavot sont polonais. Excusez-moi. Mais merci beaucoup. Voilà, les témoins des côtés de la mariée. Monsieur, Madame Paraiso. Vous pouvez applaudir, vous pouvez vous faire un cri de joie, un cri de victoire. Merci. Venez.
la maman, vous signez? Ah non, c'est moi qui ai mis. La maman. Ah, c'est lunettes. Sinon, je te fais signer. Voilà, là où j'ai mis votre prénom. Et les humbles serviteurs, tenez. Merci. Et voilà, ça sera scellé. Voilà. Là, tout à auto vergeten. Ik dacht oprecht dat het hier was, maar ik wil mijn outfit nog steeds met jullie delen. Dus ik ga mijn best doen. Ik doe even snel die schoenen aan.
Dit is de tas en dit zijn de schoenen. Ik kwam er dus achter dat de tas een vlek heeft. En dat vind ik persoonlijk storend. Precies zo heb ik het ook gekocht. Dus de tas gaat terug. Ik heb het wel gebruikt, maar het gaat terug. Want ik vind het een beetje zonde als ik eerlijk moet zijn. Er was ook geen ander exemplaar. En mijn jurk is van Missguided of Shein. Yes, I love it.